Ons land is arm aan delfstoffen, zeiden ze in de schoolboekjes. Maar komen we in Warga in de gemeente Ida-Radeel in Friesland, dan is ons plotseling de voedzame veeteelt een zorg en kijken we alleen maar naar de boortoren. Want we hoeven tegenwoordig maar een wandelstok in de grond te prikken en we hebben gas. Dat boorden ze dus ook in Friesland aan. En gevaarlijk uitziende bordjes geven aan dat men niet dol is op nieuwsgierigen die mogelijk veronderstellen dat er meer gas in de bodem zit dan goed is voor onze zuinigheid. De oliemaatschappijen zijn zelf ook nieuwsgierig en ze prikken de omtrek van gevonden gasvelden naarstig af. Ook in het Friese Herbaaien, dat ligt in de gemeente Franeker-Radeel, heeft men op grond van geologische onderzoekingen geboord en raakgeboord. En hier is men de toren alweer aan het afbreken om ermee verder op te trekken en vrolijk opnieuw te prikken. Zo krijgt het noorden van ons land, met de wateren voor de kusten waaruit ook boortorens oprijzen, hoe langer hoe meer van Texas en zijn oliemiljoenen. Op de booreilanden wordt hard gewerkt, want de concurrentie is groot. En alle maatschappijen zijn erop uit zoveel mogelijk vindplaatsen aan te wijzen, wat van belang kan zijn bij de toewijzing van exploitatieconcessies. De bemanningen van de booreilanden zijn goed ondergebracht. Het onderzoek gaat zonder ophouden verder. Boorbeitels worden af en toe vernieuwd. En dan moeten alle pijpen die de grond ingeboord waren weer omhoog komen en vervolgens opnieuw omlaag gebracht worden. Zo boort men koortsachtig rijkdommen aan in een land dat arm heette te zijn aan delfstoffen.